Een held, wat een schaatser, een grote glimlach. Erik-Jan Kooijman. Fantastisch. Wat een winnaar. En dan kan hij heeft gestreden. Hij kan geen zitten blijven. En hij is de held hier. En dat laat ik mooi. Adam van De winnaar van de alternatieve Alverstedentocht, J. Juwert op Bewijszee. Erik-Jan, hoe voel je je? Perfect, heel goed. Dit was echt een hele goede dag voor mij en ik heb mooi dat ik het af kunnen maken. Later kwam toch de concurrentie nog wat dichterbij. Ja, dat weet je. Op een gegeven moment zitten ze met 3 man van één team en ook nog, ik geloof zelfs 2 of 3 van oké, ook nog erbij. En dat zijn sterke teams en dan weet je dat je flink je best moet doen om ze af te houden en goed geconcentreerd moet blijven rijden. Hoe was Thijs? Goed, heel goed. En wat ga je vanavond doen? Klein biertje drinken. Anna Bouwer, keurig gereden. En over die glimlach. Oh, dit is mooi. Dit is mooi. Iris van der Stelk. Oh, kijk eens. Alles wat ze nog in huis heeft gewist te geven. Nu gekregen. En hier zit ze dan. Anne, wij zijn trots op dat je in Nieuws-Provincie. Dankjewel. Ik ben ontzettend blij met de overwinning. Ja, want vrienden hier wist wat. En hoe ging het Juwert? Het was een totaal andere wedstrijd, natuurlijk een kleine rondje. Ja, het was afwachten. En ik was blij dat op een gegeven moment inderdaad de hele sterke kopgroep die in het begin van de wedstrijd al wegreed, dat we die uiteindelijk inhaalden. Toen was de wedstrijd echt niet heel lang meer. Dus toen begon de finale voor mijn gevoel eigenlijk al. Het was zeg maar met nog 1/3 van de wedstrijd te gaan. En dat was heel spannend, want er werden constant demarages, werd constant gedemareerd en dat maakte het hele mooie koers. Maar dus is er aardig fit bij. Hoe wie het is? Ja, het was wel echt slecht op het laatst, maar ja, ik was ontzettend blij dat het niet heel goed ijs was, want dat is voor mij gewoon beter. Nou nog een keer vanuit de Lokwenske. Ja, bedankt.